Marie Claus schreef de gedichtenbundel Hier huizen draken. In haar subserie in dat gedichtenbundel Rak, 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 rak. Begint het met een quote. I go to nature not to impose things, but upon... Nee, I go to nature. Ik ga de natuur not to impose things. Niet om de dingen op te spiegelen. Upon it, but to feed from it. Om het te voeden van het. To try and understand what is going on. Om te proberen te begrijpen wat de fuck er gebeurt. Collaboratie. Het lied van het onkruid dat niemand nodig heeft klinkt door de straten. En jullie weten, broertjes, dat het om te lachen is. Want ook jullie hebben toen jullie klein vee waren regenworm gegeten voor een gulden. En met stokjes en schimmels omgepoerd. Het is geen geheim dat ik soms hardop twijfel of het zin heeft dat ik iets toevoeg en dat er altijd wel iemand een slimmerik is die zegt dat alles al gezegd is, maar nog niet door mij. Ik geef toe, daarvoor kom ik mijn bed niet meer uit. Maar wees nou eerlijk. Een kathedraal bouwen, gebouwd door een bisschop, ja hoor, en doe het zelfpakket van de meubelgigant, durfkapitaal, een zelfgemaakte man. Soms denk ik dat jullie obsessie met het harnas nog verder gaat dan mijn genegenheid voor solitaire kostgangers. Ja hoor, jullie redden je wel met een ruïne. Jullie hoeven geen hand in het verschroeide dal als het onkruid en zijn vrienden het koud vuur van jullie romantische verklaringen toch eens konden voelen. Wat een spontane orgie zou er dan ontstaan in deze misbruikte streken. Wat een tegencultuur, wat een ritme, wat een schaamteloze gemeenschap. Het is een nee, broertjes. Het is een krachtig nee tegen het eeuwige, het waarlijke en het schone. Toestanden waarmee ze smijten die mij boven het hoofd groeien. Kietserige bloemen, snappen jullie dan niet hoe mooi de herhaling is in iets wat wortels schiet en zich hecht? Rak! Systeemdenken. Maar ga je voorstellen... De bastions in de zon, massief, log, lui, volgevreten, afgemonsterd. Dat is onaardig, maar ze zijn ook niet een beetje lief. Zijn ze ook niet een beetje lief? Kun je ze niet een klein beetje bestormen? Moet je hun taal niet leren om ze toe te kunnen spreken? Ik zeg vaak nee, niet om dwars te doen. Op dit specifieke moment vind ik ze niet echt lief, echt niet lief. Ik denk dat ze bang zijn. En daarom bijten. Het fanatisme waarmee ze hun schaduw op het omringende landschap werpen. Dat krampachtige, ik weet niet. Dat van die ankers in de bodem, het ademt onzekerheid. Smeet hun kanonnen om en ze rijden je goede grond ermee open. Reken ze voor hoeveel deze boom oplevert en ze hakken hem om zodra hij ermee ophoudt. Je kunt er toch in klimmen, er tegenaan vrijen, leunen of klagen. Daar moeten ze het mee doen vandaag. Verruil de stropdassen en tekentafels maar weer voor barricaden. Scandeer iets radicaals, iets als of dit behang gaat de deur uit, of ik. Jij kunt iets wat zij niet kunnen, maar wel willen. Jij bent iets wat zij niet meer zijn, tenzij gek, dronken of dement. Je ziet scherp wat voor het oprapen ligt en zich onttrekt aan hun op de wollige horizon gefixeerde blik. Dat is de basis van je economie. Rak. Hoe? Zo. Als mensen me vragen waarom ik geen gordijnen heb, dan zeg ik, ja, omdat ik in de ideale wereld geen geheimen heb. En als ze dan zeggen, maar het is de ideale wereld niet, zeg ik dat één sukkel toch het goede voorbeeld moet geven. En als ze dan mij dan met meewarige blik zo aankijken en zeggen, nou, succes met zo'n fluim op zijn een huig om me te laten voelen dat van alle naïviteiten, zelfgekozen naïviteit, de grootste zonde is. Kutjes, de doodzonde. En als ze zeggen... Dat ik dan zeker ook een bord eten klaar heb staan en voor iedere willekeurige zwerver die bij me aanspoelt, zeg ik dat ik die zwerver ben. Op zijn minst niet aansluit, op zijn minst vrees een gerechtvaardige de angst meen te hebben ooit die zwerver te worden.
En als ze overgeven in hun mond en zeggen dan geloof je zeker niet, geloof je zeker ook in God? Dan zeg ik dat ik mijn goddelijke natuur geloof. En trouwens ook in die van hen. En als ze dan menen te weten dat ik blind bevelen opvolg, zeg ik ja, ja, ja. Ik volg bevelen op de bevelen van de slaap, die bevelen van de honger, de bevelen van de lust, die van de dieren en de planten, die ook niet hebben aangevraagd om een leven met mij als moeder, die van het koude meer dat eist dat ik er naar in spring. Maar niet blind, kutjes, nee, bij mijn ogen open, ogen en gordijnen open, rak. Tot ziens, bedankt. Marie Claus met Hierhuizen Draken.